Goedemorgen alweer en welkom bij deze video. Dit is een dag in mijn leven. Oké, nou lekker ochtendhoofd. Yes, als eerste maak ik mijn bed in op. Dan gaan we naar Boppeta. Dan zit ik even sporten en dan druk ik op zolder, dus vandaar de rommel. Ja, zo ziet dat er versneld uit. Echt super dom. En dan ging ik douchen. Dan doe ik even mijn make-upjes. Super leuk. Nou, super mooi. Wauw. Dan ging ik eten. En pak mijn spul, want dan gaan we naar school. Yes, dit is de outfit. Leuk. En nu ben ik op school. Yes, zit ik lekker te werken. Harde werkster. En ik hier zoekenballen maken voor mijn studiegenoten en dit is hun reactie. Het smaakt naar zoekenballen. The crust is perfectly caramelized and I really like it. Write in the comments, it's from the Christmas market in Germany. I just don't know what it is. En toen gingen we nog een boet zitten in de pauze. En na school ben we nog een naar het terras geweest. Vet leuk. En naar het park, wie vet lekker waar. Toen ben ik naar huis gefietst. Op de fiets. En toen kon ik maar voort. Want ik kon mijn vriendin naar de kringloop daar. Hebben wat roensneups, wat dingetjes. Ja, bezoen. En briltjes past. En toen gingen we eten afhalen. Dat zullen we bij mij thuis opeten. En wat hierin wij? Een groene, zwarte en roze burger. Heb ik nog een ijsje halen. En die opeten bij de Oldenhoven, vet leuk. Toen ging ik hier repetitie. En ben ik naar huis daarin. En toen kwam ik thuis. Heb ik mijn tos gepoetst. Gonk weer in bed lezen. En toen weer de dag over aandoen. Nou, dit was mijn dag. Vind je het te liken, te abonneren. Dan zie ik je de volgende keer weer. Doei!